dit spektakel dat deze wijn in je dokken binnenkamer in als jonkje van zo'n mij maken, hè? Ja, dat klopt. Dat wie op Sneunejoen. En we zitten achter het ruut, achter de venster, boven de winkel. Want we mochten de hele dag net in de stad, want dat was een spergebied. Hè? En toen om goed zo'n uur, als ik het goed begrepen heb, kwamen die auto's en de tanks en weet ik al, die kwamen over de ziel. En dat was een heel spannend gebeuren. En je ziet er ook foto's van, hè? Er zijn foto's nog gemaakt, die ben op het gemeentehuis. Ja, dat was een hele bijzondere tijd. En daar ben ze, een groot applaus voor de renners. Wat doet dit maar je? Want je maakt het bevrijdingsvuur in. Nou, dat is natuurlijk geweldig dat we met u allen vannacht is het vuur vanuit Wageningen gebracht naar Ljouwert. We gaan dan van Ljouwert verder gebracht naar Dokkum. En per mensen gaat het hele stuk rond, 34 kilometer, oorhaat in estafette die. Ik mocht het grootste paard bij de fiets maaien om dat te begeleiden en de laatste stuk gaan we rond vanuit Damwart. Maar dan ben je een per jaar de 34 kilometer volmaken. En het is gewoon prachtig dat we met z'n allen de vrijheid op deze manier vieren kunnen. Wat zijn jouw belangrijkste herinneringen aan die tijd, die dagen, die meidagen van 1944? Nou, een belangrijk punt is dat die fusillade, daaronder waren wij. Toen waren wij dus gewoon in de stad en toen zeiden ze van er is wat ernstigs gebeurd. En dat had die indruk maken. Ik weet nog precies, weet ik weer, hoe dat plak van had. En in de tweede plak, die sneune jongens, dat oerweldige, dat na een hele spannende dag, waarin net één boeten komen mocht. En toen mochten we dus echt boeten. En dan zie je in de Tour zie je dus een verkenner, zeg maar zeggen. En toen mochten we boeten. Nou, toen wie de spanning natuurlijk helemaal voort. Dus dat had een tegenindruk maken. Ik weet nog precies hoe dat al hier ging. En als ik die foto's zag, dan herinner ik me dat al hier nog zeer goed. Ja. En dat gevoel van vrijheid, omschreeuw dat eens. Nou, dat je zegt, wij winnen nog maar iets. Maar op squallen, de mensen die houden zich echt een beetje in. Maar je moest er heel voorzichtig mee wezen. En als je dan nou sjurren in andere landen waar een hoop onderdrukking is, dan kun je dat goed voorstellen. Als je net zegt met wat je denken en zo. Dus dat je daar echt in beperkt bent. Dat vond ik heel erg. En dat is nou, want het is eigenlijk nog heel actueel. In deze tijd is het zeer actueel. Als je maar in de kranten leest of op de televisie ziet, dat er nog zo'n hoop mensen onder druk leven. En dat is een heel ernstige zaak. En daar maken we voor vechten. Dus het feest van de vrijheid moeten we uitbundig vieren, maar daarbij wel in de achterholle houden. Net iedereen is vrij. Nee, daarom je mij vieren we feest, maar juist weer die betinking. En dan jij, we ben die stille tocht hebben mij rond. We gaan in het kerk een hele mooie joenen dat het koppelt van vroeger en nu en in de toekomst, dat het nog steeds zeer actueel is. Dus je ook zeggen, uit volle mond en volle borst, dit moet blowen. Dit moet blowen, zeker, ja.